Welkom bij Tresor Triest Televisie. Deze aflevering hebben we de Triest net uit Friese literatuur, maar gaan we om naar de oorlog. Ik neem je daar voor mij naar de uitstalling. Wij kennen er nog wel in bij haar over Joodse onderzoekbaan in Friesland. Een van de honderden banen die het onderzoeken hier in deze provincie is Salo Muller. In dit boek, Tot vanavond en lief zijn hoor, beschrijft hij zijn aantekens aan de oorlog. Op een dag in de zomer van 1942 werd Salo oppakt en oorbracht naar de Hollandse Schouwburg. Als Salo daar ik aankomt, binnen zijn hij te mem daar al. Hij probeert het uit alle macht bij haar te komen, maar dat slag het niet. Hij werd chinhulden door een man en oorbracht naar de crash. De crash is het gebouw aan de orenkant van de Stritten en eigenlijk een dependance van de Hollandse Schouwburg. Dat de liedse band van de Joodse gezin die het oppakt binnen onderbracht worden. Voor de liedse band is de crash en voor de orden de Hollandse Schouwburg in principe de eerste halte op wij naar de Deer. Maar uit de crash slag het om toch het verzet om meer dan 400 band te redden. Een belangrijke ontsnappingsroute is de Isselmar. Het verzet maakt daarbij gebruik van de Jan Niveen, het beurtschip dat tussen de Lemmer en Amsterdam vaart. Salo die komt via een orenroute en via verschillende onderzoekplakken uiteindelijk in Friesland te landen. Bij Pietje Bos en Klaas Vellinga in Oerturp. Hij had het eerst moeilijk, vooral vanwege de Friese taal. Maar dat verhoorde het wel. Hij viel hem heel bot thuis bij dit gezin en de neemt hadden ik al gauw Beppe en Omke. Als de oorlog voorbij is, wil hij dan ik maar wat graag bij haar blijven. Maar de ruchter besluit oors. Hij moet waarom naar Amsterdam, naar familie die het wel oorleven had. Het afskiën van zijn onderzoekaren beschrijft hij in het boek. Ik zal een stukje van lezen. Ik voelde me radeloos, zomaar in de steek worden gelaten door de liefste mensen van de hele wereld. Maar helaas, Beppe en Omke vertrokken, mij in paniek achterlatend. Ik was nu dus helemaal alleen in Amsterdam. Geen Beppe, geen Omke, geen vrienden. Ik mocht niet alleen naar buiten en niemand sprak Fries. Zo verliepen de dagen. Ik sliep slecht, wilde niet eten en huilde veel. En altijd maar bang. Ik begon te stotteren. Het is het begin van een lange en moeilijke periode in het leven van Salo. Maar waarom zijn op een succesvolle carrière, onder andere als fysiotherapeut bij Ajax in de gouden periode van Ajax, eind jaren 60, begin jaren 70. Hij schreef verschillende boeken en nog net zo lang geleden had hij de juridische strijd doen bij de NS voor skeervergoeding vanwege een rol in de Holocaust. Dan ben we weer bij de oorlog. Op lettere leeftijd vreegt hij de Yad Vashem onderscheiding aan voor zijn onderzoekaren, die ze postuum uitrecht krijgen. Die waardering voor de onderzoekaren zag je ik in de orenlibbesverhalen in de uitstalling weer waarom. De meesten hebben langs me naar Friesland en nog altijd een contact met de onderzoekfamilies. Hiermee zijn we bij de eindkomend van deze aflevering van Tresor Triest Televisie. Laat ons hopen dat Tresor gauw weer open kan en daarmee de uitstalling ik weer bezoeken kan.